Hello, Mahmoud. Hello, Mahmoud. How are you, Mahmoud? Huh? How are you? How's your day? Siman. No, Mahmoud. Siman. Your name is Siman. Yeah. How is it to be here? Huh? How is it to... How is it here? Are you happy? Huh? Are you happy? Suri. Suri. Yeah. Is it so or so? No. It's good? It's good? You have, it is nice here? Huh? How do you come on the bike? Yeah, good. Stolen? Huh? Do you have steal the bike? Yeah, good. Yeah, you have steal the bike? Huh? Very good, my friend. Thank you. Achter ons bevindt zich het Hol van de Leeuw, oftewel het asielzoekerscentrum. En we gaan even een kijkje nemen. Nou ja, zoals u ziet, alle asielzoekers hebben een gratis fiets gekregen. Hallo? Hallo? Sorry? Ik wil even verslag brengen hoe het hier gaat. Wij moeten ons eerst melden bij de receptie. Ja. Dan gaan we dat nou doen. Je kunt niet zomaar terrein op. Nee, we melden ons even bij de receptie. En wie bent u, als ik mag vragen? Nou, ik ga je eerst maar even melden bij de receptie. Hey. Goedemiddag, heren. We wonen even de trein op om het een en ander op beeld in beeld te krijgen. Alleen we moesten ons even hier melden, zei meneer. Die ons geen toestemming gaf. Geen commentaar, dat is internet. Dus het heet geen commentaar. Geen commentaar, hè? Ja, we wouden gewoon even het terrein oplopen en het een en ander in beeld brengen. Dat is eigenlijk alles. Oké, dan gaan we even contact opnemen met iemand. Dus kijken of dat kan. Dat is prima. Ja hoor. Nou ja, goed, er wordt nu contact opgenomen met iemand om te kijken of wij hier terrein op mogen. Er wordt op dit moment gebeld of wij naar binnen mogen. Nou ja, goed, zoals u net zag, we zaten net in dat hokkie waar de receptie staat. Ja, we mochten daar eigenlijk, moesten we daar blijven. Ja, goed. En wachten tot iemand ons toestemming gaf wel of niet op het terrein te mogen. Nou ja, goed, dat heeft echt wel een half uur geduurd, dus we zijn maar weggegaan. We gaan straks weer eventjes terug. Ja, goed, we zijn al een dak opgeklommen. We mogen het terrein mogen we tenslotte niet op. En zoals u daar ziet, ja, dat lijkt me een soort van gebedsplaats met allemaal slingers. Een poespas. Wellicht is er een vluchteling jarig. Nou goed, dichterbij als hier kunnen we op dit moment niet komen. Maar die heeft in ieder geval een beetje idee. Ja, daar kunnen de mensen zich verzamelen en God weet wat ze daar doen. Als het goed is, woont hier Dumpen Sensatie. Hilda van der Heijden. We gaan even bij haar aan de deur. We hebben geen dikke BMW bij ons, maar dat zal de pret niet drukken. Volgens nog niemand open, laten we even door het raam kijken. Nou ja goed, we kijken nou, Hilda is niet thuis. We kunnen in ieder geval even naar binnen kijken door het raam. Maar wat is Hilda nou van vrouw? Hè? Dan kun je niet van zeggen, nou ja, Hilda heeft een simpel computertje in de hoek staan. En een mooie oranje bank. Ja. Ach kijk, en ook een prachtig bordje bij de open haard. Ik weet niet of we het in beeld kunnen krijgen. Nee, helaas niet. Nou, ik lees het even voor. Dream. As if you're all life, forever life, each day as your last. Hallo. Mogen wij u iets, een paar dingen vragen? U wil niks meer zeggen? Heeft u ook al last gehad van asielzoekers? Nee, helemaal niet. Kent u die vrouw die bekend geworden is op het internet? Ja, heel goed. Wat is dat voor vrouw? Heel normaal huisvrouw. Niks mis mee. Maar door de emotie ging ze zulke dingen doen. Die werd gewoon kwaad. Ook van ja, we hebben hier 700, we hebben al uitgevaard.
De gemeente die was eens, Co heeft getekend. En dan komt er zo in één keer verhalen, hoor, hier heb je nou 700. Toen zei ik van nee, dat doen we dus niet. Heel veel mensen hebben op dit moment het huis te koop staan, zie ik. Weet u hoe dat komt? Toen zij de woning te koop zetten, was net in het begin toen asielzoekers kwamen. Dus zal het nu ongetwijfeld invloed op hebben. Denkt u dat die huizen nog verkocht kunnen worden met zoveel? Nee, niet. Daar wil niemand wonen? Nee. Nee. Wat ziet u als oplossing? Kan deze situatie nog opgelost worden? Als die 700 blijven, vind ik het prima. Kan ik goed mee leven. Maar niet meer. En dan blijf je vanaf begin zeggen. En dat zegt toch iedereen eigenlijk. Dus ja, dat is eigenlijk een standpunt. U gaat de asielzoekers ophalen. Wat gaat u dan doen? Vrouw. Geheimzinnig zeg. Bent u Jan? Nee, ik ben broer. U bent zijn broer? Ja. Nee, ik ben Jan. U bent Jan? Ja. U bent de asielzoekersknuffelaar. Is dat zo? Ja, dat hebben wij vernomen. Waarom dan? Ja goed, u bent heel gek met asielzoekers, u doet allerlei leuke dingen met. Ja, natuurlijk, wel zeker. We wonen met z'n allen op deze planeet en dan kun je er beter wat leuks van maken, is dat je alleen maar tegen elkaar zit te voeten en te schelden en te doen dan. En wat doet u allemaal met asielzoekers? Wat wij allemaal met asielzoekers doen? Ik heb hier een hele mooie winkel voor asielzoekers. Je kunt ze alle producten kopen die ze nodig zijn. Alle Arabische producten en alles. En ik heb hier een heel groot tuincentrum. We hebben een hele mooie voetbalgolfbaan hier. En nou ja, toen vorig jaar 1 oktober de asielzoekers kwamen, kun je twee dingen doen. Je kunt het teken, je kunt ervoor wezen. Als je het teken bent, slecht voor je hart. En als je zegt van nou, ik maak het beste van, zo zeg. U bedacht, ik ga er geld aan verdienen. Nou, wat is geld verdienen? Hoeveel asielzoekers komen hier zo op een dag ongeveer? Een heleboel. En die kunnen dan bij u, zoals u zei, u heeft een winkeltje met fietsen te koop. We hebben een winkel, een groene winkel, maar ik wil hem kijken. Ja, we gaan even met u. Ik ga wel lopen, ik denk nog een fiets in de kant. Heeft u een prachtige fiets overigens? Ik heb een tuinzetter en alles is groen. Als ik een groene fiets heb, die vind ik niet weer. Nee, dat klopt. Deze komt altijd over. Zie, dit is het mooiste waar ik van het jaar geïnvesteerd heb. Ik heb het jaar over 40.000-50.000 gulden geïnvesteerd. Deze bel van 1,35 is het leukste waar ik geïnvesteerd heb. Wij lopen achter u aan. Dat is Jan. Knettergek. Oh, dit zal het. Ja, dank je. Ik ben Jan en dit is het broertje van de Jumbo. Dus daarom hebben we Janbo gedaan. Nou, we hebben hier de groentes en zo en alle artikelen die ze gebruiken, zeg maar. Ja, het ziet er goed uit. Hè? We hebben waterpijpen verkopen veel. Dus ja, die zijn ook een heleboel mensen. Ieder huisje heeft zo'n waterpijp, denk ik wel, daarin aan de overkant. U verkoopt hier geen dingen, zoals een beetje bij de coffeeshop? Dat maar, nee, dat mag niet. Ik heb de douane al gehad hier. Oké, ze waren er al bang voor. Ze waren er al bang voor. Fatima, mag ik? Ik wil jullie even wat vragen. Zijn jullie lekker aan het chillen? Hallo. We zijn bereid jullie op te vangen, maar jullie kunnen toch wel even met ons in gesprek? No English. Dat weet ik best. No. You speak only Arabic. Sorry. How do you come? Do you get that telephone? Do you have buy that? No. Steal? Sorry. You. Hello. Rina. Kunt ons toch wel even wat vertellen? Fatima, kunnen we jou wat vragen? Fatima, hoe? Nee, ik wil jullie wat. Hoeven jullie niet weg te rennen? Aju Fatima! Zover ons verslag vanuit een multicultureel Oranje. Tot ziens.